huidige regelgeving van BMW is waar de wagens op staan moet grijze tegel zijn, waar de mensen lopen moet beige tegel zijn. Er mag geen enkele kabel fysisch zichtbaar zijn. En dan is het bouwlaag per bouwlaag op elkaar plaatsen. En dan ook inderdaad gaan afwegen van welke materiaal gaan we gebruiken als buitengevels, als buitenschild. Wat is het isolatiecomfort van die gevels? De vitrines aan de buitenkant, wat doe je daarmee? Wat is de zichtbaarheid van de auto's in de showroom? Ja, met de bouw van deze showroom is het natuurlijk heel belangrijk dat we de verschillende partijen, zowel de aannemers als de architecten, als Van Osch, maar ook BMW, Duitsland en België op elkaar afstemmen. Want wij zijn natuurlijk gebonden aan bepaalde standaard, retailstandaards,